Help mij om te kiezen wat te dragen naar een netwerkevenement. Ik help bedrijven met hun social media content, maar ik werk ook als bruiloft en evenement content creator en ik doe andere verschillende dingen. Je kan alles zien op Sarah Writes. Dit is de eerste jurk. Het is van Sonderfloor. Ik heb een kortingscode voor jullie. Het gaat heel warm worden, maar dit jurk is van linnen materiaal. Dus misschien het gaat goed. Dit is een setje van Ulla Popkin. Ik ben geen doe normaal persoon. Ik heb mijn eigen style en ik wil altijd mezelf voelen. Dus ik draag heel veel kleuren. Ik ga natuurlijk een andere BH dragen en ik kan de rits niet dichtmaken zelf. Maar dit jurk is Joe Brown's van dit winkel. En het is heel comfortabel, ook voor een heel warme dag. Omdat het gaat heel warm zijn. En de laatste jurk is van Dressbarn. Het is heel comfortabel. Ja, ik ga natuurlijk het strijken. Welke outfit is best voor een netwerkevenement? En als je wil zien wat ik ga kiezen, vergeet mij niet te volgen.